wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is de staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Goedendag mevrouw Angelique Del Castillo en ook de kijkers van Kulturu TV. Groet ik van harte. Mevrouw Angelique Del Castillo, hoe gaat het met u? Wel, het gaat goed, moet ik zeggen. En waarom zeg ik dat? Omdat we het heel druk hebben. En als je in een verkiezingscampagne in de laatste 2 weken het druk hebt, dan wil zeggen dat er iets gaat gebeuren. En dat je, weet je, dat je echt participeert en meedoet. En dat mensen dat ook willen, dat ook verwachten van je. Yes. De verkiezing inderdaad is heel druk. Mevrouw Angelique, hoe staat het met het voorbereiden richting de verkiezingen? De propaganda's, de debatten. Lukt het daarmee? Ja, ik moet zeggen, kijk, wij hebben als partij vanaf het begin gezegd dat we dus trouw willen blijven aan ons woord aan de samenleving. En dat heeft consequenties in ons land voor de financiering van je campagne. Want we weten dat financiering van campagnes, vanwege ook het gebrek aan regulering daarvan, er zijn geen wetten die regelen hoeveel geld je mag krijgen en dat je het openbaar moet maken. Dat maakt dat vaak financiering van campagnes wordt gebruikt door grote donateurs om hun belangen eigenlijk veilig te stellen bij die partijen. Ja. Weet je? En vandaar dat we te kampen hebben met zoveel problemen waar we misschien straks in het interview over gaan praten. Maar de interview zegt nee, we hebben de routekaart al vroeg voorgesteld aan de burgers. We hebben de burgers gezegd, we willen de partij zijn van goed bestuur. We willen de partij zijn die de burger groot maakt. Dat betekent dan dat je als partij niet vrijelijk gelden kan aannemen, want er zijn altijd voorwaarden aan verbonden. En wij willen niet het belang van die burger, nog voor die burger naar die stembus is geweest, al verkopen. Toch? We willen trouw blijven aan onze afspraken met die burger. Dus we hebben niet overmatig veel campagnemateriaal. Als je rondrijdt, ga je merken dat je af en toe een DA91 vlag ziet. Maar je ziet ze niet op lege percelen, gewoon langs de weg tegen lantaarnpalen, wat overigens niet mag. Maar we zien dat partijen dat doen, zelfs regeringspartijen die de wet zouden moeten handhaven, timmeren gewoon tegen lantaarnpalen. Vrij open percelen worden belaagd met vlaggen van partijen. Wij doen dat niet. Eén, omdat we de vlaggen geven aan de mensen die ze echt gaan ophangen bij hun huis. 2, omdat we ook niet overmatig, we hebben zoveel mensen die vlag willen, we kunnen ze niet geven. Want 1 vlag kost minstens 1500 SRD. Dus je moet nagaan, als een partij 20.000 vlaggen door het land verdeelt, ga na hoeveel geld dat is. En als je dat geld krijgt van iemand, want het valt niet uit de lucht, om te maken, al die vlaggen te maken. Een truitje kost minimaal 250 tot zelfs 650 als het om een polo gaat, soms zelfs 1000 SRD. Dus als partijen 20, 30, 40.000 truitjes verdelen, dan kan je berekenen hoeveel geld daar is gegaan. En dat geld is van ergens gekomen. En wanneer dat gebeurt, dan weet je dat daar een voorwaarde aan is verbonden. En die voorwaarden hebben vaak te maken met veiligstellen van hun vergunningen, geen competitie, weet je, na de verkiezing regelen van mensen op posities. En wij als partij willen zeggen, dat doen we niet. Dus wat we nu hebben, is vaak met eigen bijdragers of kleine donateurs. Iemand zegt, ik ga u 20 truitjes geven, ik ga u 30 truitjes geven. Maar daarvoor kan je geen belangen hebben, toch? Het is te weinig om iets aan te verbinden en het komt ook niet uit dat hart. We hebben ook onze banco-campagne, waarbij burgers 50 SRD mogen storten of meer als ze dat hebben. Ook daar krijgen we kleine bijdrages van burgers. En daarmee financieren we onze campagne, weet je. En wij, kijk even het truitje dat ik nu aan heb, veel mensen vinden het mooi. Ze noemen het mijn uniform. Ik vind het best ook prettig om te dragen. We hebben het zelf ontworpen en we betalen het zelf. Dus wat wij zelf dragen, hebben we ook niet gehad. We betalen het zelf. En zo doen we onze campagne. Omdat we zeggen aan die burger, dit is wat nodig is om die cyclus van armoede, maar ook die corruptie, weet je, dat het belang van die kleine man en kleine vrouw terzijde wordt geschoven nog voor we naar de stembus gaan. Om dat te doorbreken, moeten we dit doen. En we vragen dan ook begrip. En we vinden het ook hoor. We zeggen vaak aan mensen, kijk, als we je iets cadeau geven, een trui of een pet of wat, als je een eigen bijdrage kan leveren, doe het. En mensen doen het. Weet je, want dan help je dat we toch weer wat kunnen kopen voor de volgende groep. Dus wat campagnemateriaal is, je gaat wat billboards deze week zien, maar we doen niet mee aan de billboardoorlog. Maar we hebben, ik denk dat we landelijk misschien 10 billboards zullen hebben. Dat is het. Toch? Omdat we zeggen wat belangrijk voor die
burger, voor de kiezer moet zijn, is onze boodschap. Ja. Toch? De kiezer moet niet langs billboards rijden en vlaggen en zeggen, ai, de man trangal zo voor de abi, want dat maakt niet dat je sterk bent. En zo ga je het volk ook niet sterk maken. Want men moet naar onze boodschap luisteren. En wij hopen dat onze boodschap de burgers overtuigt dat we eindelijk nu als burgers kunnen kiezen voor een partij die burger groot gaat maken. We roepen burgers niet op om ons groot te maken. We roepen burgers op om ons de kracht te geven dat we hun groot kunnen maken. Dus wat dat betreft loopt het goed. We zijn in de districten bezig geweest. Deze laatste 2 weken zijn we vooral bezig in Paramaribo en Wanica. Omdat we daar ook niet als eerste begonnen zijn. Dus we willen daar heel stevig bezig zijn. En in de laatste week, volgende week, is ons voornemen om verschillende districten voor een dag aan te doen. Zodat we toch eventjes die vibe, weet je, die energie van de 21 weer terugbrengen van één over vergeten. De 21 is op lijst 10, ga stemmen. Al heb je ons niet elke dag gezien in je buurt, maar we zijn er voor je. Dus dat gaan we volgende week doen. Deze week doen we onze pop-up meetings. Het is een nieuw concept dat we hebben gelanceerd. Een pop-up meeting van DA91 is dus dat we lopen in de buurt. We hebben onze tent bij ons, onze eigen tent en een 10, 15 stoelen. En dan zodra de animo er is, mensen willen meer informatie, groepen mensen, dan zetten we die tent op, dan gaan we zitten met die mensen en dan kunnen ze elke vraag die ze hebben op ons afvuren en dan gaan we daarop in. Het is laagdrempelig, weet je hoeft niet naar iemands huis of een locatie. Het is gewoon, weet je, waar we een plek vinden, vaak vragen we supermarkten, ze geven ons de ruimte om bij hun parking het op te zetten. Dan doen we het daar en dan kunnen de mensen gewoon binnenlopen, op die stoel plaatsnemen en dan weer takatori. Dus eigenlijk on the spot? On the spot, ja. Oké. Mevrouw Angelique, we zien dat er momenteel heel veel oorlog gaande is, partijenoorlog. En we zien ook dat mevrouw Krishna Mathura zichzelf wil stellen als presidentkandidaat. Ja. Wat is uw mening daarover? Vindt u dat ze integer is? Kijk, het oordeel over als iemand integer is je moet je standaarden duidelijk kenbaar maken. U weet, er is ook een campagne opgestart om aan te geven 3 integere politici aan te prijzen. Wij hebben onze bedenkingen over die campagne omdat de standaarden niet duidelijk zijn. Wat zijn de standaarden? Voor de enige standaard voor integer is dat je altijd rechtlijnig bent geweest. Dat wanneer je nu zegt dat je corruptie gaat bestrijden, dat je het moet hebben gemerkt bij elke handeling van corruptie dat je hebt uitgesproken publiekelijk. Niet in de achterkamer. Je moet me nu niet komen zeggen van ja, maar ik had binnen de partij wel commentaar geleverd. We moeten je gehoord hebben. You have to put yourself on the line. Dat betekent, je moet niet je stoel hebben beschermd door te zwijgen. En nu kom je en dan zeg je ja, maar ik was eigenlijk altijd al zo, maar anders zou ik mijn stoel niet terug hebben gehad. Weet je, kijk mevrouw Mathura, er zijn verschillende zaken aan de kwestie hoe mevrouw Mathura en ieder ander die vanuit een partij zich nu ook als presidentskandidaat presenteert, terwijl er al een presidentskandidaat is, dat democratie noemen, want ze zeggen van ja, het is democratie, daarom doen ze het. Democratie betekent ook orde. En democratie betekent wanneer kiezers naar de stembus gaan, dat ze moeten weten wat ze te wachten staat. Elke partij gaat na de verkiezing slechts 1 presidentskandidaat naar voren kunnen schuiven. Ja. Als ze 7 zetels hebben of meer in het parlement. Toch? De kiezer die naar de stembus gaat, moet weten wie dat gaat zijn. Als die partij al kenbaar maakt dat ze presidentskandidaat hebben. Kijk, ik heb altijd gezegd eigenlijk, we moeten niet focussen op die president, we moeten focussen op het parlement. Want het parlement gaat kiezen en we kiezen een parlement. Echter merk ik in de samenleving, we moeten luisteren naar die samenleving. En die samenleving graag wil weten wie die president gaat zijn. Als die partij dat mag bepalen. Dus ja, we moeten luisteren en we moeten dat ook meenemen. En het is begrijpelijk dat die samenleving dat doet, omdat we merken dat die presidenten met deze grondwet zoveel macht naar zich toe kunnen trekken, dat ze een heleboel besluiten kunnen nemen. Dus ik begrijp dat die samenleving dat weet. Nu, het is duidelijk zoals ik zei, een partij kan maar 1 kandidaat naar voren schuiven bij die verkiezing voor president. Het volk dat naar de stembus gaat, verdient het om te weten wie die persoon gaat zijn. Het volk verdient het niet om in een soort tweestrijd te komen en niet meer te weten van Suma VAP opoti, na Chan of na Mathura. Toch? Want dan breng je het volk in vertwijfeling en heeft het volk gelijk wanneer ze zeggen dat ze het idee hebben dat een spelletje met ze wordt gespeeld. Toch? Want we hebben dit vaker meegemaakt. We hebben het ook gezien toen een NDP-campagne gevoerd werd en de heer Desi Bouterse was de verwachte presidentskandidaat, werd ook zo gebracht. Maar
Plotseling werd ook mevrouw Jennifer Simons gelanceerd als mogelijke presidentskandidaat. En het bleek dat het een spel was in die partij, omdat men vermoedde dat niet iedereen achter de heer Bouterse als kandidaat zou staan voor presidentschap. Dus had men mevrouw Simons ook naar voren geschoven, zodat die stemmen niet verloren gaan. Want dan gaan mensen zeggen, man, daarmee stemt mevrouw Simons, ja, maar ze gaan niet weg. Toch? Het is een spel. En nadien is het toch meneer Bouterse. Toch? We hebben het ook gezien jaren geleden, ik weet niet, als jij toen de politiek al volgde, bij vakbondsacties, waarbij toen gesteld was in die strijd tegen president Willem Bos, waarbij toen gesteld werd dat de presidentskandidaten van de politieke organisaties die het geheel ondersteunden, de heer Telting en de heer Jarab zouden zijn. En na de verkiezing heeft geen van hen hem eigenlijk naar voren geschoven als kandidaat. Waar de plotseling andere meneer Venetiane, etc. Toch? Dus het Surinaamse volk kent dat spel. Maar het Surinaamse volk verdient beter dan dat. Bovendien, het is geen kwestie van democratie, net wat ik zei. Democratie vereist orde. En dat betekent dat in een partij meer mensen ambities mogen hebben. Natuurlijk, er mogen in een partij, het is niet gedoodverfd dat alleen de voorzitter de ambitie mag hebben om president te worden. Iedereen mag dat. Maar dan moet de partij een structuur opzetten, een proces, een publiekelijk proces, waarin die kandidaten met elkaar in competitie gaan. Toch? Vooraf aan de finale run van de verkiezingen. En dat uit in die competitie wordt gemeten wie werkelijk die kracht heeft, als die kwaliteiten echt zijn die men pretendeert te hebben. En dan zegt de partij, dit is onze definitieve kandidaat. En dan weet het volk, oké, als deze partij zoveel zetels heeft, dit is wie ze vooruit gaan schuiven. Dus dit is wat we mogen verwachten. En dat is dus mijn kritiek op de wijze waarop het gaat bij mevrouw Matura. En ook bij elk ander die misschien het idee wekt dat ze ook presidentskandidaat vanuit hun partij willen zijn, terwijl de partij al een kandidaat eigenlijk kenbaar heeft gemaakt. En natuurlijk kunnen mensen zeggen, ja, maar in de Surinaamse politiek, als het eerder had gezegd, zouden ze er vleugels, zouden ze er kort wikken. Maar dat is wat ik zeg. Daar blijkt die integriteit. Toch? Want you have to put yourself on the line. Als je staat voor iets, sta je voor iets. Als je staat voor openheid en transparantie, dan ga je die fight aan. Toch? Dan zeg je van, ik heb deze ambitie en ik ga die fight aan. Toch? Ervoor. In de partij. En ik zorg dat, want het volk verdient die het moet lanceren, verdient het volk die duidelijkheid, die helderheid. Nu is dat er dus niet. Toch? Burgers kunnen zich afvragen, wie wordt het? Wordt het Tjaan? Wordt het Matura? We weten het niet. Terwijl wat we wel weten, is dat de partij maar één kandidaat vooruit gaat moeten schuiven. Maar voor de rest, natuurlijk wens ik er heel veel succes met de campagne. En kijken hoe de partij daarmee verder omgaat. Wanneer het gaat om standpunten, en ik zie het niet alleen bij haar, ook bij andere kandidaten die roepen dat ze de corruptie gaan bestrijden, etc. Er zijn zoveel zaken voorgevallen in de periode dat de personen, mevrouw Matura minister was, mevrouw Jenny Simons voorzitter van het parlement was. Toen hebben ze zich niet verzet. Toen heb ik ze niet gehoord. Denk maar aan HPSG en V-Surfing tijdens deze regering. Ik heb ze toen niet gehoord. Dus ze hebben rustig hun werk gedaan alsof ze het niet zagen of hoorden. Ze hebben zich, niemand heeft gemerkt dat ze er een probleem mee hadden. Dus als je me nu dan zegt van ja, je bent integer en je gaat voor het goede, dan zeg ik van mijn kant uit, ik heb het niet gezien. Ik heb geen lijnrechte gedrag gezien dat heeft aangegeven dat je continu je partij hebt bijgestuurd, aangesproken, gecorrigeerd. Dat heb ik niet gezien. Je kan me zeggen dat je het in de achterkamers hebt gedaan, maar ik kan dat niet controleren. En wat de burger kan controleren, is wat je publiekelijk doet. En als je problemen hebt met corruptie, met onrechtvaardigheid, dan moet je het elke keer zeggen. Toch? En dan moet je niet zeggen van ja, ik zeg het niet, omdat ze anders mijn stoel van me af zouden nemen. Want dan heb je op dat moment al jezelf gecompromitteerd. Mevrouw Angelique, de meeste partijen praten over hoe ze corruptie zullen bestrijden, hoe ze criminaliteit zullen tegenvechten, maar niemand praat over hoe ze de vissen zullen halen binnen het land. Ieder vecht voor oil en gas. Mooi, maar dat komt niet morgen of overmorgen, ook na een paar jaren. Maar hoe zal DIA 91 dan de vissen brengen in het land? Nou, wij als partij brengen geen deviezen in het land, laten we dat alvast zeggen. Je creëert omstandigheden zodat het binnenkomt en dat wat binnenkomt binnen blijft.
DA91 heeft wat dat betreft in haar programma, ik weet niet als je ons programma hebt bekeken, uw paspoort naar de Nieuwe Republiek, hebben we als een van de weinige partijen, ik denk dat er nog één partij is die dat heeft gedaan, maar wij hebben het vrij uitgebreid gedaan, hebben we een financiële paragraaf opgenomen, waarin we duidelijk hebben aangegeven waar we onder andere gaan bezuinigen en waar we meer geld gaan binnenhalen. Eén locatie waar we dat sowieso gaan doen, één sector, is in die goudsector. Bij de multinationals gaan we die heronderhandelingen opstarten om te zorgen dat we meer valuta binnenkrijgen over onze goudexporten. Omdat de goudprijs, je weet het zelf, je ziet in de wereld hoe de goudprijs stijgt. En wij blijven op hetzelfde bedrag dat we ontvangen van de bedrijven, omdat het contractueel is vastgelegd. En wij vinden dat dat niet kan. Daar moet verandering in komen. Ook de kleine goudsector, daar valt ook heel veel valuta uit te verdienen, omdat een heleboel zaken niet betaald worden. En natuurlijk, kijk, laat me dit duidelijk zeggen, wanneer wij gaan werken eraan dat de kleine goudzoekers belasting betalen, zo heet dat, dan betekent het dat ze ook een dienst ervoor en diensten ervoor terug moeten krijgen. En zo kijken wij ernaar. De staat moet zich ten dienste stellen van diegenen die belasting betalen. En dat betekent bijvoorbeeld dat we eraan zullen, dat we een versneld proces zullen doen, zodat ze hun grondpapieren krijgen, vergunningen, een wettelijke basis voor hun werk dat ze aan het doen zijn en de locatie waar ze bezig zijn, die bescherming. Want je weet dat ze nu vaak worden weggejaagd. Zodra ze een goede goudader vinden, komt iemand en jaagt ze weg. En wij willen die bescherming inbouwen. En ook die bescherming vanuit zeg maar, politie. Weet je, dat hun veiligheid op die locaties, dat gegarandeerd wordt vanuit de taak die de staat heeft, dat elke burger veilig zijn werk kan doen. Dus we gaan niet zomaar een heffing zetten en dan krijgen ze er niets voor terug. Maar die belasting moet wel betaald worden, toch? Voor dat goud dat binnenkomt. Daarnaast zeggen we dat we ook willen gaan werken aan weet je, Suriname tot een soort financial hub maken. We hebben een 18 punten economisch plan, waarin duidelijk is opgegeven hoe we dat willen doen. We willen ten eerste de beperkingen op de vieze in- en uitvoer opheffen. Waarom? Omdat dat garanties voor mensen brengt, een zekerheid van dat ze hun valuta vrij binnen kunnen brengen. Want als ze het willen wegbrengen, kan het weer weg. Nu zijn mensen bang om grote hoeveelheden binnen te brengen, zelfs hier op de bank te laten, want ze zeggen, migados, ga ik het kunnen weghalen wanneer ik het nodig heb. En die beperkingen willen wij opheffen, zodat je dat stuk vertrouwen. Weet je, valuta binnenbrengen door mensen is veel afhankelijk van het vertrouwen dat ze hebben in je politiek-bestuurlijk systeem. En daar willen we aan bouwen. Daarnaast zeggen we dat we moeten investeren in die productiesector, in die productiviteit. Omdat om meer valuta te verdienen, moeten we meer productie hebben die over de grenzen gaat. We gaan dus als je in ons programma kijkt, hebben we een tweedeling gedaan van 2025 tot 2028 en 2028 naar 2030. Dat hebben we gedaan omdat we weten dat van 2025 tot 2028 het nog, het echt struggling gaat zijn om, alles weer op poten te krijgen. Het worden de eerste stappen om ons te verheffen uit dat moeras waarin we zijn gezonken. Maar terwijl we dat doen, moeten we investeren in onze kleine ondernemers vooral. Want de sleutel tot meer verdienen zit bij onze kleine ondernemers. De sleutel tot werkgelegenheid zit daar. Dus we willen hun uitrusten met de capaciteit om goede producten te leveren. Dat betekent dat we willen investeren in onderzoek en ontwikkeling van hun product, maar tegelijkertijd ook hun in staat willen stellen middels speciaal fonds dat we moeten opzetten om over te gaan tot certificering van hun producten. Want vaak wanneer je wil exporteren, moet je product gecertificeerd zijn en dat is een investering. Dus wij willen dat samen met die ondernemers ter hand nemen en natuurlijk gaan ze terugbetalen. Wanneer we praten over fondsen zijn het allemaal wat we noemen revolving funds. Dat de ondernemer geld krijgt om het te doen en wanneer die ondernemer begint te draaien betaal je terug. Zodat de volgende ondernemer ook weer gebruik kan maken van hetzelfde fonds. Toch? Op die manier willen we echt zo'n solidariteit onderling hebben van we zorgen voor elkaar. Iedereen klimt naar boven, we reiken de hand naar elkaar. Op die basis verwachten wij dat we dus langzaam maar zeker, en zeker niet de eerste 6 maanden dat er al bogo geld, laat me dat alvast zeggen, binnen gaat komen.
De eerste 6 maanden zullen we zeker afhankelijk zijn van de bezuinigingen die we per direct kunnen uitvoeren. Toch? We zitten dan ook nog vast in een begroting die wij zelf niet hebben gemaakt. Toch? Die begroting van 2025 hebben wij niet gemaakt. Maar de regering die overneemt gaat wel met die begroting opgescheept zitten. Toch? Dus weet je kan binnen 6 maanden niet alles rigoureus veranderen. Maar we gaan wel de basis leggen voor die radicale omslag. Mooi. Mevrouw Angelique, wat denkt u over criminaliteit? Want ook de aanrijdingen die zich voordoen. Ik heb gisteren moeten meemaken hoe ik in één dag 4 aanrijdingen heb gezien. Criminelen die, ze zeggen als een kat van huizen staan ze de muizen. Hè? Criminelen die regeren nu, momenteel. Hoe staat het daarmee? Want de burgers voelen zich niet zo veilig in Suriname. Ja, het veiligheidsaspect heeft ook onze bijzondere aandacht. En het heeft te maken met, er zijn verschillende aspecten die daarin spelen. Het heeft te maken met ten eerste het bestuur van ons land. Je bestuur, daar praten we over integer bestuur. Want de wijze waarop justitie en politie wordt ingericht, heeft ook te maken met wie de opdrachtgever is naar justitie en politie. Dus je moet zorgen dat je ten eerste leiders hebt die geen boter op hun hoofd hebben, die zelf niet gerelieerd zijn aan een crimineel circuit, zodat ze echt onvoorwaardelijk criminaliteit gaan aanpakken. En dat is de ene sowieso wel. Maar daarnaast, wanneer je van dat al hebt, wat je in place moet hebben, is dat je moet zorgen dat je diensten die die criminaliteit moeten aanpakken, denk maar aan de politie, denk aan de groep van penitentiaire ambtenaren, dat die ook goed uitgerust zijn. Maar dat korps ook bestaat uit mensen die hun job goed willen en kunnen doen. En we zijn geen vreemden in Jeruzalem. We weten dat in de korpsen er de laatste tijd enigszins de hand gelicht is met de profielhantering. Weet je, want je moet mensen conform bij de gewapende machten vooral, conform een vast profiel in dienst nemen. En daar heeft men zich niet altijd aangehouden, waardoor het mogelijk is dat binnen het korps, en dat zien we ook aan gebeurtenissen, dat soms mensen uit die korpsen zelf betrokken zijn bij criminele handelingen. Dus die schoonmaak moeten we doen, omdat het ook slecht is voor de goede politieman dat men praat over een politiekorps waar criminelen in zitten. Toch? Het is een blamage, het is niet prettig voor die man of vrouw die haar werk goed doet en daarmee geassocieerd wordt. Dus als politieke organisatie gaan we zeker ook daar de ruimte nemen om een filter er doorheen te halen. En te zorgen dat, en ik ga vanuit dat het merendeel van de politieagenten dat is, het grootste deel van het korps, dat het korps bestaat uit mensen die integer zijn, die recht door zee gaan en die bereid zijn hun werk goed uit te voeren. En geen enkel ander belang dienen dan dat politiebelang, de veiligheid van de burger. Maar daar komt natuurlijk bij kijken dat we het korps ook moeten voorzien van alle middelen die ze nodig hebben. Toch? Dat ze hun werk in een prettige omgeving kunnen doen. Dat we niet meer in politieposten lopen waar draden hangen, stoelen helemaal uitgezeten zijn, niet eens een computer er is om te werken. Maar de politie moet met de moderne technologie worden uitgerust. Toch? Zodat ze ook als ze op straat actie houden, dat ze zo met de post contact kunnen maken vanuit hun locatie. En dat die post ook met andere posten direct contact kan leggen vanuit de locatie, vanuit hun post. Dus dan heb ik het over simpel internet. Toch? Internet op alle posten, een database waarin ze direct met elkaar kunnen communiceren. Weet je, een netwerk waar ze direct contact met elkaar kunnen leggen. Weet je, nette, schone, mooie uniformen. Weet je, zodat ze zich ook trots voelen in hun job als ze verschijnen. En prettig als ze aan hun werk zijn. Daar moeten we zeker ook aandacht voor hebben. En we kijken ook naar penitentiaire ambtenaren. Maar ik neem gelijk ook ons leger mee. Want veiligheid, kijk, we hebben ook grensoverschrijdende criminaliteit. En die moeten we ook paal en perk aanstellen. En dat betekent dat ons leger ook goed uitgerust moet zijn. Toch? En ook de juiste instructies moet krijgen om hun werk te kunnen gaan doen. En de grenspatrouilles, die Inter zegt het altijd, onze grenzen zijn vrij uitgestrekt. Die gaan we niet alleen kunnen beschermen. We gaan de moderne technologie inzetten en misschien met buren werken die dat al doen. Weet je, denk maar aan satellietbeelden, etc., zodat je je grenzen in de gaten kan houden. Maar wij hebben geen satelliet in de lucht.
Toch? Maar onze buren misschien wel. Dan kunnen we met hun afspraken maken daarover. Wij als leiding van de partij hebben al gesprekken gevoerd wat dit betreft met onder andere de Franse ambassadeur. Weet je, dat we gezamenlijke grenscontroles gaan doen. En ook bij de Brazilianen kunnen we dat doen, die gezamenlijke grenscontroles, met goede afspraken. Maar ons leger moet goed uitgerust zijn, zodat ze, als ze participeren, volwaardig participeren. Want het is uiteindelijk onze verantwoordelijkheid, dat deel van de grens. Belangrijk bij die grenskwesties is natuurlijk ook, je weet het, dat wij voorstanders zijn en er een prioriteit zien om onze grenzen vast te leggen. De grens in het westen vooral is een grote issue voor ons, Tigri zoals we dat noemen. Omdat we zien dat Guyana zich daar als een agressor gedraagt. Ze zijn gewoon in het gebied, ze hebben gewoon gewapende mensen in het gebied. Ze nemen het gebied op hun kaart mee alsof het hun eigendom is en dat moet stoppen. Toch? Er moet duidelijkheid daarin komen. Wij als DA91 zijn daar hard en duidelijk over. Aan de oostgrens moet er ook nog een aantal zaken worden afgehandeld met de Fransen. En dat moeten we zo snel mogelijk doen. Want om ons land goed te ontwikkelen, moeten we precies weten waar de grensmarkering loopt. Toch? Je kan niet je erf, als je ergens woont en je erf is niet goed omrasterd, toch? Je weet niet waar je grenspaal ligt. Hoe ga je je erf mooi maken? Hoe ga je huis inrichten? Hoe ga je je veilig voelen? Nee, vier veilig, want in een sap per asaan begin, per asaan eindig. Wij moeten dat, we zijn verantwoordelijk. We kunnen het niet aan de volgende generatie geven zoals wij het hebben geërfd. Dus terugkerend naar de gewone veiligheid van de burger, de verkeersveiligheid, betekent ook dat het verkeersmeubilair in orde moet zijn. We zien zo vaak dat verkeerslichten niet werken, de banen zijn niet meer geverfd, je kan niet meer duidelijk zien waar de markeringen zijn op de weg. De trottoirs worden niet onderhouden, er zijn geen fietspaden. Ik zeg je eerlijk, ik wil echt niet dat mensen die mij dierbaar zijn op de fiets door het verkeer gaan. Ze zijn vogelvrij, zeg ik altijd. Want er is geen veilige plek voor ze om zich te bewegen door het verkeer. Terwijl we in deze tijd juist zeggen van fiets meer voor de gezondheid, maar ook soms voor de economie. Weet je, voor je portemonnee een beetje benzine uitsparen. Maar als die weg zo slecht is, weet je, bepaalde wegen zijn zo slecht dat mensen hun auto gewoon kapot gaat op die weg. Dus de infrastructuur, het wegmeubilair, is ook een prioriteit voor die verkeersveiligheid. En daarnaast natuurlijk moeten we zorgen dat overtreders, dus de surveillances moeten er zijn en overtreders moeten worden aangepakt. Want we moeten mensen leren om zich aan de regels te houden. Het is een stuk van respect naar elkaar. Weet je, dat we ons aan de regels houden. Dat als je rechtsaf moet gaan, je gaat niet links dan rijden totdat je door een abuku poes alles maakt, want jij moet snel. Het werkt niet, je moet je aan de regels houden, zo simpel is dat. Als we het allemaal doen, gaat het heel fatsoenlijk. Toch? Dus verkeerscriminelen moeten als zodanig behandeld worden, aangepakt worden, bestraft worden, want het kan een mensenleven kosten en dat geef je niet terug. Toch? Maar de veiligheid in de buurten, weet je, dat de politie, net wat ik zei, de politie moet goed uitgerust zijn. Ze moeten auto's hebben. Het kan niet zijn dat een politieambtenaar afhankelijk is van een burger die met een auto komt om hem te halen, om te gaan naar de plaats van delict. Dat mag niet. Maar ook hun onderzoeksfaciliteiten. Want wanneer de handeling gepleegd is, de criminele handeling, dan moet de politie tot onderzoek overgaan om vast te stellen wie en wat, etc. Maar als ze daarin beperkt zijn, omdat de middelen er niet zijn, dan krijg je ook dat onderzoeken vastlopen, dingen worden niet afgehandeld en ten eerste de crimineel loopt dan nog steeds op vrije voeten en ten tweede de politie raakt ook ontmoedigd omdat ze hun werk niet kunnen afronden. Dus er is heel veel werk aan de winkel daar bij het instituut en DA91 heeft dat in kaart gebracht als een prioriteit, omdat een land, wanneer wij als DA91 regering hebben, verwachten we een groei in te zetten die continu is. Maar om die groei, om elke burger gemotiveerd te hebben daarvoor, moet je niet alleen goed onderwijs hebben, gezondheidszorg, maar die burger moet zich veilig voelen. Overal in het land. Ook als je naar Redidoti gaat. Weet je, wanneer je buiten de stad gaat, is de politie onder nog erbarmelijke omstandigheden. Ik weet niet als je ooit richting Redidoti, Joden Savannah bent gegaan. Hoe zit die agent daar? Gewoon een tent. Gewoon een tent langs de weg. Hij is helemaal niet beschermd. En dus, hoe als hij niet beschermd is, kan hij jou beschermen. Het is ten hemel schreeuwen en dit soort situaties mogen niet langer voorkomen. Goed. Mevrouw Angelique,
ten slotte, wat kunnen we verwachten van DA91 de komende 5 jaren en ook van u in het bijzonder? DA91 gaat er nu voor dat in de komende 5 jaren DA91 vorm geeft aan een regering. Wanneer het volk daarvoor kiest, zal DA91 haar woord houden en werken om een regering vorm te geven waarbij die overheid niet wordt verkaveld. Dus de komende 5 jaar heb je dan niet meer een ministerie dat naar van partij, dat die ministeries zijn eigendom van alle burgers van het land en ze worden gedraaid op een wijze zoals we hebben vastgelegd in ons programma dat we nu aan de samenleving aanbieden. Misschien gaan we als we met andere partijen moeten werken, dan gaat het op die voorwaarden zijn. Geen verkaveling van die overheid. Toch? Alle mensen die benoemd worden in die politieke posities, ministers, jammer genoeg tot nu toe ook directeuren, toch? Maar iedereen die benoemd wordt op basis van een profiel, toch? Raden van commissarissen gaan we benoemen met professionals. Dat betekent, we gaan adverteren ervoor. Het wordt geen regeljob van politici gaan regelen voor de Venwamtjimoni. De beste persoon komt op de beste plaats. Die politicus mag geïnteresseerd zijn hoor, maar dan moet hij ook solliciteren. Toch? En dan, als hij de beste is, dan komt hij daar om die job te doen. Dus op basis van profielen, toch? Deskundigheid, ervaring, wat het volk nodig heeft, wat het land nodig heeft. Daarnaast gaan we er ook van uit dat we daar mensen gaan zetten die integer zijn. Dat betekent mensen die geen boter op hun hoofd hebben. Die dus in staat zijn om het werk te doen zoals het hoort gedaan te worden. En niet iemand een favor moeten doen omdat die persoon iets van ze weet of omdat ze zelf geld willen verdienen. Dus mensen die al een keer voor corruptie zijn aangehouden of verdacht worden of corruptie hebben geholpen. Want ook als iemand corrupt is en je beschermt die persoon, ben je ook niet goed. Toch? Maar dan ben je medeplichtig. Dus die mensen willen we daar hebben. Dus sterke mensen die voor Suriname het beste gaan brengen. En daarnaast zeggen we gaan sowieso geen mensen met een strafblad in positie zetten. Toch? Want niet omdat, sommige mensen zeggen van ja, maar verdienen ze geen tweede kans? Natuurlijk verdient iedereen een tweede kans. Maar niet meer in de hoogste functie. Dat is nergens voor nodig. Omdat je al blijk hebt gegeven dat je zonder die macht je rug niet recht kon houden. Laat staan wanneer je die macht kreeg. Dat wordt nog moeilijker. Bovendien moeten we ons allemaal ook afvragen. Hoeveel gezinnen van ons hebben mensen met een strafblad of een opsporingsbevel erin? Ik denk bijna niet, heel weinig gezinnen hebben dat. Waarom zullen we dan vinden dat dat juist de personen zijn die ons moeten leiden? We moeten beseffen dat het precies daarom niet zo moet zijn. Toch? Laat die mensen ze mogen. We willen dat ze ook bijdragen. We hebben iedereen nodig om bij te dragen aan die groei van ons land. Voor iedereen is er een plek. Maar die plekken van hoogste functies, ministers, publieke functies, moeten we leggen in de handen van mensen die verantwoordelijkheid tonen, die deskundigheid hebben en die hebben getoond dat ze door alles heen, wanneer het op bestuur aankomt, een rechte rug kunnen hebben. Omdat Suriname staat voor ontzettende uitdagingen. Kijk, we praten over olie en gas, maar het is er nog niet. En ook als het komt, zou je een stevige rug moeten hebben, rechte rug, om te zorgen dat het echt bij die samenleving terechtkomt en niet in andere mensen zakken verdwijnt. We moeten schulden betalen, heel veel schulden betalen. En we moeten in de hele wereld Suriname een betere naam gaan geven, een beter imago. En we moeten, belangrijk, thuis, hier in huis, moeten we zorgen dat elke Surinamer voelt dat hij groter en sterker wordt in die 5 jaar. Dat is wat we van DA91 mogen verwachten. Dat in de komende 5 jaar, als wij het voor het zeggen hebben, wij zullen zorgen dat elke Surinamer, ongeacht waar die woont, zich groter en sterker voelt. Daarom is het grondrechtenvraagstuk voor ons ook een prioriteit. Dat gelijk wordt afgehandeld. Toch? Die erkenning van de rechten van de mensen in tribaal verband en de inheemse. En door als eerste de onmiddellijke erkenning, bestuurlijke erkenning van de dorpsbesturen. Zodat ze aan tafel zitten en mee met ons die besluiten nemen. We willen dat elke Surinamer in de komende 5 jaar, aan het eind van die 5 jaar zegt, misschien ben ik nog niet helemaal waar ik wil zijn, maar ik ben elke dag een stuk beter geworden. Door hard werken natuurlijk, door me inzetten, maar ook door het feit dat die overheid die we nu hebben heeft gezorgd, dat ik voel dat ze voor mij werken, dat ze er voor mij zijn, dat het leven gezonder is, veiliger is, dat mijn kinderen goed naar school gaan zonder onderbrekingen, dat mijn gezondheidszorg in place is. Ik hoef me niet druk te maken als ik naar de dokter ga, als ik naar de apotheek ga, medicijn deel. En als er iets tussen is dat ik moet betalen, kan ik het betalen. Toch? Want het is redelijk geprijsd.
En dat ik weet dat als ik nu eenvoudig ben, maar mijn kinderen gaan naar school en doen hard hun best, dat ze kans hebben om een goede job te vinden, omdat de competitie telt. Wie zich zijn beste beentje voorzet, die krijgt de job. En het is niet meer friends and family. Ik hoef niemand mijn hand op te houden. Ik hoef niet te springen tussen mensen om geld te vangen of een pakket te vinden. Ik kan rustig zelf bepalen elke week wat ik wil eten en mijn abba money voor buying. Dat is wat wij willen voor elke Surinamer. Dat er een spaarrekening is, dat de jonge Surinamer die van school komt niet hoeft te zeggen boy, moffin broeko, maar dat ze weten ze gaan werk vinden, omdat die arbeidsmarkt gegroeid is en omdat hun opleiding ze richt naar die arbeidsmarkt van nu, maar ook naar die toekomstige ontwikkeling en ze ook stimuleert om zelf ondernemer te worden, om innovatief bezig te zijn. Dat de regering incentives daarvoor geeft. Dat de jonge vrouw die misschien tienermoeder is geworden weet dat ze een cursus in die 5 jaar heeft kunnen volgen vanuit haar werkplek, omdat de overheid haar werknemer een belastingkorting heeft gegeven zodat zij naar school kon gaan. Weet je, dat zijn zaken die wij willen de komende 5 jaar. En mocht het zijn dat we niet in een regering meedoen omdat men niet aan die eisen wil voldoen, dan gaan we in de oppositie gaan. Maar dat betekent dat we nog steeds voor die samenleving gaan werken. Dat we op elke negatieve ontwikkeling een harde rem gaan drukken. En dat we die samenleving gaan oproepen elke keer om dat samen met ons te doen. Net als hoe ze in deze periode, toen we niet in het parlement waren, samen met ons die waarborgsom hebben gesloopt, samen met ons hebben gestreden dat we een nieuw kiesstelsel hebben gekregen. Dankjewel mevrouw Angelique, ik wens u heel veel succes. We zijn nog een paar weken te gaan, of een week, richting de verkiezingen. En ik wens u veel succes nogmaals. En dankjewel dat u bij Kulturu TV bent gekomen voor dit mooie interview. Dank u. Het was een genoegen en iedereen op, ook iedereen achter de camera. Vergeet niet, DA91 is op lijst 10 op het stembiljet, zowel DNA als elk resort. Dus als je gaat voor een beter Suriname, gegarandeerd. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alle mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkiremos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route famiri. Die vriend die route familie, Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro in Loop 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. Juan Sabi van Atoridis Egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of Eventix Shop
/SFLYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassatickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa Bahayu Karta No. Mama Horbaka Juno.